Al bedankt maar van de brandwacht van de Westereen. We staan bij het verzorgingshuis Bruggelkamp. Wat hij hem hier kreeg niet in? Nou, we kregen dus een melding van wateroverlast in Bruggelkamp. Maar er zijn flinke hoosbuien. Toen we al heen dan reden we al terug 10, 20 centimeter plas van water heen. Maar we kwamen hier en dan bleek dus dat de paatsweer, dus die al je water in en de gong en weer in de kamers van sommige bewoners eraan. Dus we hebben daken op weer.